أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vandaag zal ik enkele expedities noemen uit de tijd van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. In dit opzicht zal het onheil van de stam Banu Asad en de expeditie van Abu Salama eerst worden besproken. Een Sariya verwijst naar een expeditie waaraan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet persoonlijk deelnam, maar anderen op missies stuurde. Zelfs deze werpen licht op het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Op zijn wijsheid, hoe hij de moslims verdedigde en hoe sympathiek hij tegenover de vijand was. Deze expedities werpen ook licht op al deze aspecten van zijn leven. Hoe dan ook, deze expeditie vond plaats in Muharram in 4 Hijri. En het werd geleid door Hazrat Abu Salama bin Abdul Asad Makhzumi. De naam van Abu Salama was Abdullah en zijn kinderlijke benaming was Abu Salama. Zijn moeder was Barra bint Abdul Muttalib, die de neef van vaderskant was van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En de pleegbroer van Hazrat Hamza. Hij werd gezoogd door de dienstvrouw van Abu Lahab, Thawaba. De moeder van de gelovigen Salama was eerder met hem getrouwd. Hazrat Abu Salama nam deel aan de veldslagen van Badr en Uhud. Hij raakte gewond tijdens de slag van Uhud en werd een maand lang behandeld. De wond was blijkbaar in die mate genezen dat niemand het kon herkennen. De achtergrond van deze expeditie is als volgt. De hypocrieten en Joden die in Medina woonden, begonnen feest te vieren vanwege de uitkomst en omstandigheden van de slag van Uhud. Opnieuw kwamen de gedachten hun hart binnen dat ze spoedig plannen zouden kunnen maken om de moslims uit te roeien. Op dezelfde manier begonnen de stammen die in de omgeving van Medina leefden, die bang waren geworden vanwege de prachtige overwinning van de moslims tijdens de slag bij Badr. Zij begonnen deze gedachten ook te koesteren, dat de moslims grote verliezen hebben geleden tijdens de slag van Uhud. Als zodanig is dit een kans om de moslims aan te vallen en hen nog grotere verliezen te bezorgen. En hun rijkdom en bezittingen te verwerven door ze te plunderen. Er waren dus slechts 2 maanden verstreken na de slag van Uhud, toen deze stammen plannen begonnen te maken om de moslims aan te vallen. En de eerste stam die dit deed, was die van Banu Asad bin Khuzama. Deze stam woonde in Najd. De leider van deze stam, Toleha bin Khuwailid, en zijn broer Salama bin Khuwailid, verzamelden mensen en vormden een leger. Een persoon uit Banu Asad, Qais bin Haris bin Omer, adviseerde zijn volk de moslims niet aan te vallen en zei:
O mijn volk, dit is niet verstandig. We hebben geen enkel verlies geleden door toedoen van de moslims. Ze veroorzaken ons geen schade. Nog hebben ze ons aangevallen om onze bezittingen te plunderen. Onze locatie is ver van Yathrib. Dat wil zeggen, het is ver van Medina. En we hebben ook geen leger zoals de Quraysh. Zelfs de Quraysh zochten hulp tegen hen bij het volk van Arabië. Ze wilden wraak nemen en vertrokken op hun kamelen en pakten de teugels van hun paarden vast. Het waren 3000 soldaten en ze hadden een grote aanhang bij zich en hadden ook veel wapens. Wat ben jij in vergelijking hiermee? Je gaat met amper 300 mensen op pad. Daardoor zullen jullie jezelf bedriegen. Je zult ver verwijderd zijn van je huis. En ik vrees dat je in moeilijkheden zult komen. Zij verwierpen echter het advies van Qais. Het nieuws over de plannen van Banu Asad om Medina aan te vallen bereikte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toen een persoon van de Banu Taystam genaamd Walid bin Zuhair naar Medina kwam. Hij was gekomen om zijn nichtje Zainab, de vrouw van Tulab bin Umair bin Wahab, te ontmoeten. Hij informeerde over deze plannen van de Banu Asad-stam en dus besloot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat voordat de Banu Asad-stam Medina aanviel, de moslims voor hun eigen veiligheid een aanval in hun gebied zouden lanceren. Daarom riep hij Hazrat Abu Salama bin Abdul Asad en droeg hem op: ga verder met deze missie. Ik heb jou aangesteld om hierop toezicht te houden. Daarna bond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de banier voor hem vast en instrueerde hem: vervolg je reis totdat je het land van Banu Asad bereikt, voordat ze hun leger kunnen verzamelen om de confrontatie met jou aan te gaan. Als je daar eenmaal bent aangekomen, lanceer dan een aanval op hen. Hij stuurde een leger van 150 metgezellen onder het bevel van Abu Salama om die stammen te terechtwijzen. De persoon van de Banu Taystam, dat wil zeggen Walid bin Zuhair, begeleidde hen ook als gids en om de weg te wijzen. Enkele namen van de metgezellen die aan deze expeditie hebben deelgenomen zijn Abu Sabra bin Abi Rum, Abdullah bin Suhail bin Amr, Abdullah bin Makhrama Amri, Mu'attib bin Fadl, Arqam bin Abu Arqam, Abu Bada bin Jarrah, Suhail bin Bada, Usaid bin Hudair Ansari, Abbad bin Bishr Ansari, Abu Naila Ansari, Abu Abbas Qatada bin Nu'man, Nadr bin Harith, Abu Qatada Ansari, Abu Ayash Zuraqi, Abdullah bin Zaid Ansari, Khubab bin Yasaf, Saad bin Abi Waqas, Abu Hudhafa bin Utba en Salim Mola Abi Hudhafa. Om de geheimhouding van deze missie te bewaren, gingen de metgezellen snel en niet via de gewone route, zodat ze de vijand zo snel mogelijk konden bereiken. Ze reisden opeenvolgende dagen en nachten. Volgens één overlevering verstopten ze zich een deel van de dag en reisden dan 's nachts. Op deze manier bereikten ze na 4 dagen de Qattanberg. Met betrekking tot Qattan staat geschreven dat dit de naam is van een berg in de buurt van Fad. En Fad is de naam van een bestemming op de weg naar Kufa, waar de bron van Banu Asad bin Khuzama zich bevond. Daar aangekomen lanceerden de moslims onmiddellijk een aanval. Ze namen hun vee in beslag en namen 3 van hun herders gevangen, terwijl de rest met succes vluchtte. Degenen die vluchtten gingen het Banu Asad-kamp op de hoogte brengen van de aankomst en aanval van het moslimleger. En ze beschreven het aantal van Banu Salama's leger als zeer groot. Deze herders overdreven enorm door te zeggen hoe groot het leger was. En dit zorgde ervoor dat ze nog banger werden. En dit zorgde voor nog meer angst bij de Banu Asad-stam. Ze waren zo overmand door angst, dat ze in angst alle kanten op begonnen te vluchten. Toen Hazrat Abu Salama het kamp van Banu Asad bereikte en zag dat de vijand was gevlucht, stuurde hij zijn metgezellen om hen te zoeken. Hazrat Abu Salama verdeelde hen in 3 groepen. 1 bleef bij hem en de andere 2 werden in tegengestelde richtingen gestuurd, met de instructie: ga niet te ver in de achtervolging van de vijand
En als je niet geconfronteerd wordt door hen, keer dan terug en breng hier de nacht door. Hij herhaalde: ga niet uit elkaar, blijf bij elkaar. De vijanden waren echter zo snel gevlucht, terwijl ze in een staat van verbijstering verkeerden, dat de moslims met geen van hen werden geconfronteerd. Hazrat Abu Salama nam alle oorlogsbuit mee en begon zijn terugreis naar Medina. De gids die hen vergezelde keerde ook met hen terug. Na een nacht reizen verdeelde Hazrat Abu Salama de oorlogsbuit. Hij zette de khummus, een vijfde deel van de oorlogsbuit, opzij voor de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, en gaf de man die hen had geholpen met navigeren een bedrag waar hij ook blij mee was, en verdeelde de rest van de oorlogsbuit onder de overgebleven metgezellen. Elke metgezel ontving 7 kamelen en een aantal geiten, en dus na een reis van bijna 10 dagen keerde deze groep gelukkig terug naar Medina. Over de dood van Hazrat Abu Salama staat vermeld dat hij wat ik zojuist heb gezegd is overgenomen uit verschillende geschiedenisboeken. Het is overgenomen uit verschillende geschiedenisboeken. Een deel ervan is ook overgenomen uit het leven en karakter van het zegel der profeten. In ieder geval is er melding gemaakt van de dood van Hazrat Abu Salama, dat hij voor deze expeditie meer dan 10 nachten buiten Medina bleef. Toen hij terugkeerde naar Medina, ging de wond die hij bij Uhud had opgelopen weer open, waardoor hij ziek werd. En hij stierf in hetzelfde jaar op de 3e van de maand Jamad al-Akhir. Tulaha bin Khuwailid, het hoofd van de eerder genoemde Banu Asad-stam, was een buitengewoon moedig man. Bekend op het Arabische schiereiland voor het gelijk zijn aan 1000 soldaten te paard. En beroemd om zijn welsprekendheid. Hij sloot zich in 9 Hijri aan bij de islam door zichzelf te presenteren aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met de delegatie van de Banu Asad-stam. Hij werd echter afvallig en tijdens het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam veroorzaakte hij wanorde door ten onrechte te beweren een profeet te zijn. Nadat hij hierin niet was geslaagd, verliet hij uiteindelijk Arabië. Toen keerde hij na enige tijd terug naar Medina. Hij trad opnieuw toe tot de islam door toedoen van Hazrat Umar en bleef standvastig in zijn geloof in de islam tot aan zijn laatste adem. Hij nam met grote moed deel aan de beroemde slag om Qadisiyah in Perzië en andere islamitische veldslagen. In het 21ste jaar na de migratie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd hij gemarteld tijdens een van deze veldslagen. De Almachtige God verlangde voor hem een goed einde en zo kreeg hij uiteindelijk de mogelijkheid om de islam te aanvaarden. Vervolgens is de expeditie van Hazrat Abdullah bin Unais Johani genoemd. Hij was een bondsgenoot van de Banu Salama-stam uit de Ansar. Hij nam deel aan de tweede belofte van Aqaba, Badr, Uhud en andere veldslagen. Hij was een van degenen die de afgoden van Banu Salama hadden gebroken. Hij overleed in Syrië gedurende het 54ste jaar na de migratie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, of in het 74ste jaar, volgens andere bronnen. Toen de mensen van verschillende omliggende stammen van Medina hoorden wat er gebeurde tijdens de slag van Uhud, onder degenen die de islam als zwak beschouwden en van plan waren aan te vallen toen de kans zich voordeed, was ook het hoofd van de Banu Lahyan-stam, Khalid bin Sufyan Hudali Lahyani. Volgens sommige overleveringen was zijn naam Sufyan bin Khalid. Hoe dan ook, hij dacht dat aangezien de moslims nog steeds verse wonden hebben van de slag van Uhud, hij zou profiteren van hun verzwakte staat en hen zou aanvallen. Medina zou plunderen en beroven om zijn macht op te leggen. Het hart van deze persoon droop van boosaardigheid jegens de islam. Hij was ook een zeer arrogante man. Hij bereidde een leger voor in de buurt van de vallei van Nakhla of Rifat, nabij Urana. Hij was begonnen de soldaten van omliggende stammen te verzamelen om een complot tegen de moslims te smeden en de mensen van verschillende stammen hadden zich voor dit doel om hem heen verzameld. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam leerde dat Sufyan bin Khalid een leger aan het voorbereiden was tegen Medina,
koos hij voor een unieke strategische beslissing. In plaats van een leger te sturen, wat zou hebben geleid tot vergoten bloed aan beide kanten, besloot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich in plaats daarvan te richten op de man die dit leger leidde. Daarom koos de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn dappere metgezel Hazrat Abdullah bin Unais voor deze belangrijke en gevaarlijke missie. Hij riep Hazrat Abdullah bin Unais en vertelde hem alle details van de plannen van Sufyan bin Khalid. Hij droeg hem op hem stilletjes te gaan doden. Hazrat Abdullah zei tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: O boodschapper van Allah, vertel me hoe hij eruit ziet. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: als je hem ziet, zal de angst je overkomen. En zodra je hem ziet, zul je je Satan herinneren. Hazrat Abdullah zei: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik ben nog nooit voor iemand bang geweest. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: ja, dat is prima, maar als je hem ziet, krijg je kippenvel. Daarom vertrok hij alleen op de 5e van Muharram 4 Hijri voor deze expeditie. Hazrat Abdullah zegt: toen ik een plaats genaamd Orana bereikte, die een vallei is vlakbij Arafat, zag ik Sufyan lopen terwijl hij een staf vasthield. Achter hem liepen leden van die stammen die nu bij hem aangesloten waren. Hij gebruikte deze staf niet vanwege zijn hoge leeftijd. In die tijd was het eerder de gewoonte dat mensen een staf in hun handen hielden. Niettemin stelt Hazrat Abdullah: vanwege wat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam mij vertelde over hem, herkende ik hem meteen. Want toen ik hem zag, werd ik overmand door angst. Ook al was ik nog nooit voor iemand bang geweest. Dus ik zei in mijn hart dat Allah en zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam de waarheid hebben verteld. In die tijd was het tijd voor het asrgebed. Daarom was ik bang dat als ik hem zou moeten confronteren, ik mijn asrgebed niet wou missen. Daarom heb ik gebeden terwijl ik naar hem toeliep en daarnaast gebaarde ik met mijn hoofd, wat betekent dat hij bad door met zijn hoofd te gebaren. Toen ik dicht bij hem kwam, vroeg hij me wie ik was. Ik zei tegen hem: ik kom van de Banu Khuza'a. Ik heb gehoord dat je een leger aan het verzamelen bent tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Dus ben ik ook bij jou gekomen. Hij antwoordde: ik ben zeker een leger aan het verzamelen tegen Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Zo liep ik een tijdje met hem mee. Toen begon ik met hem te praten en hij had grote belangstellingen voor wat ik zei. Sufyan bin Khalid zei: eigenlijk heeft Mohammed sallallahu alaihi wasallam nog niemand zoals ik gezien. Tot nu toe heeft hij alleen mensen gezien die geen experts waren in oorlogsvoering. Toen hij uiteindelijk zijn tent bereikte en degenen die dicht bij hem stonden zich verspreidden, zei hij tegen mij: O Khuzai broeder, kom alsjeblieft hier. Toen ik bij hem in de buurt kwam, zei hij dat ik moest gaan zitten. Ik ging dicht bij hem zitten totdat de stilte van de nacht was neergedaald en mensen in slaap vielen. Ik stond plotseling op, doodde hem en onthoofde hem. Ik vertrok uit dat gebied en verstopte me in een grot in de dichtstbijzijnde berg. Terwijl ze naar me zochten, kwamen mensen helemaal naar de grot, maar ze hebben niets gevonden. Dus, omdat ze de hoop verloren, gingen die mensen terug. Hierna verliet ik de grot en ging op pad. Ik reisde 's nachts en verstopte me overdag ergens. Uiteindelijk bereikte ik Medina en toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam mij zag, verklaarde hij onmiddellijk: dat wil zeggen, dit gezicht was succesvol. Hij, Hazrat Abdullah, sprak de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zeer nederig en intelligent aan en zei snel: uw gezicht is succesvol, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. Dit betekent dat dit hele succes de uwe is. Het is het resultaat van de zegeningen van uw gebeden. Hierna gaf Hazrat Abdullah alle details en plaatste het hoofd van deze opstandige leider voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Het wordt ook in een andere overlevering vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het nieuws over Sufyan bin Khalid vertelde voor de komst van Hazrat Abdullah bin Unais.
Hazrat Abdullah zegt, tevreden over deze overwinning, schonk de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, mij een staf en zei, dit zal het teken van de hemel zijn tussen jou en mij. Je zult het gebruiken voor ondersteuning in de hemel. Vanaf dat moment bleef deze staf altijd bij Hazrat Abdullah bin Unais, in de mate dat hij in zijn laatste momenten de leden van zijn huishouden toesprak om zijn wil en zei, steek deze staf zo in mijn kleding, dat het tussen mij en de kleding zit. Zo voerden de leden van zijn huis dit testament uit. Hazrat Abdullah bin Unais werd vroeger degene met de staf genoemd. Hazrat Abdullah bin Unais verbleef in totaal 18 dagen buiten Medina en keerde terug op een zaterdag toen er nog 7 dagen van Muharram over waren. Terwijl hij deze expeditie in de periode van Muharram 4 Hijri beschrijft, schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu ta'ala anhu, de ophitsing van de Quraysh en de tijdelijke nederlaag van de moslims bij Uhud begon nu met grote snelheid de gevaarlijke gevolgen ervan te manifesteren. Als zodanig, op dezelfde dagen, toen de Banu Asad van plan was Medina te overvallen, ontving de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nieuws dat de mensen die tot de stam van Banu Lahyan behoren, een groot leger aan het verzamelen waren in hun thuisland, Orana, dat dicht bij Mekka ligt, op instigatie van hun leider Sufyan bin Khalid, en dat het hun bedoeling was Medina te treffen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die buitengewoon wijs was en zich goed bewust was van de toestand van verschillende Arabische stammen en van de kracht en invloed van hun leiders, begreep, zodra dit nieuws werd ontvangen, dat deze hele onheil en onrust het werk was van Sufyan bin Khalid, hoofd van de Banu Lahyan, en dat als deze persoon uit de situatie zou worden verwijderd, de Banu Lahyan Medina niet zouden durven aanvallen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wist ook dat op dit moment er niemand anders was behalve Sufyan die voldoende invloed had in deze stam om zo'n beweging te leiden. Daarom rekening houdend met het feit dat als er een contingent werd uitgezonden om weerstand te bieden aan de Banu Lahyan, dit niet alleen de arme moslims extra financiële lasten zou bezorgen, maar het was ook waarschijnlijk dat deze handelswijze de deur zou openen om het geweld en het bloedvergieten te bevorderen. Daarom stelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor dat één persoon zou moeten gaan. En als hij de kans vindt, Sufyan bin Khalid, het brein en de wortel van dit onheil, zou moeten executeren. Daarom stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Unais Ansari radiyallahu anhu. En aangezien Abdullah Sufyan nog nooit eerder had gezien, beschreef de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam persoonlijk de figuur van Sufyan aan Abdullah radiyallahu anhu. Uiteindelijk zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, blijf alert, Sufyan is een belichaming van Satan. Als zodanig bereikte Abdullah bin Unais zeer behendig het kamp van de Banu Lahyan, die in feite ijverig bezig waren met voorbereidingen om Medina aan te vallen, en vond 's nachts een kans en maakte een einde aan Sufyan. Toen de Banu Lahyan hiervan hoorden, achtervolgden ze Abdullah, maar hij slaagde erin onopgemerkt te verdwijnen. Toen Abdullah bin Unais voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam, begreep de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het onmiddellijk door de aanblik van zijn gezicht dat hij met succes was teruggekeerd. Dus zodra de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem zag, zei hij, dit gezicht lijkt er een van succes. Abdullah reageerde en inderdaad, hoe uitstekend zei hij, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, al het succes behoort u toe. Destijds schonk de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn staf aan Abdullah als beloning en zei, deze staf zal je steun geven in het paradijs. Abdullah beschermde deze gezegende staf met enorme liefde en oprechtheid en bij zijn overlijden vroeg hij om het bij hem te begraven. Er werd dus overeenkomstig aan zijn wens voldaan. De vreugde die werd uitgedrukt door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam na de succesvolle terugkeer van Abdullah en de speciale beloning die hem werd toegekend, toont aan dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de opruiing van Sufyan bin Khalid als uiterst gevaarlijk beschouwde en zijn executie als een bron van genade voor de openbare vrede beschouwde. Vijanden van de islam beweren dat, God verhoede, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de vrede verstoorde en menselijk bloed vergoot.
De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waardeerde het menselijk leven enorm. Dat zelfs om de levens van mensen in vijandige stammen te redden, hij voorstelde dat het beter was één leven te verspelen om alle anderen te redden. Dit is het toppunt van menselijke mededogen. In de zogenaamde medelevende wereld van vandaag vermoorden mensen veel onschuldige kinderen, vrouwen en ouderen, terwijl ze zich richten op een select groepje. Ze beweren vol vertrouwen dat dergelijke gebeurtenissen in een oorlog te verwachten zijn. Integendeel onderwees de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tijdens alle oorlogen dat geen enkel kind, vrouw, bejaarde of religieuze geestelijkheid gedood mag worden, die niet direct betrokken zijn bij de oorlog. Dit is dus het verheven voorbeeld van Mohammed sallallahu alaihi wasallam en de leerstellingen van de islam. Nu zal ik het hebben over de expeditie van Raji. Omdat het verslag van deze expeditie lang is, zal ik vandaag slechts enkele details noemen. Deze expeditie staat ook bekend als de expeditie van Marthad bin Abi Marthad, vanwege het feit dat het geleid werd door Marthad bin Abi Marthad. Het wordt echter vaker aangeduid met de naam Raji. Raji was de naam van een bron in Hijaz dat toebehoorde aan de Banu Huzail. Tegenwoordig staat het bekend als Batia en ligt 70 kilometer ten noorden van Mekka. Deze expeditie vond plaats in Safar aan het begin van het jaar 4 Hijri in Raji. Volgens Ibn Ishaq ibn Hisham vond deze expeditie plaats 3 jaar na de slag van Uhud. In het commentaar van Sahih al-Bukhari, Sharh Fathul Bari en Mawahib is vermeld dat het zou hebben plaatsgevonden aan het einde van het 3e jaar na de slag van Uhud. Onze onderzoekscel heeft een notitie gegeven over de expeditie van Raji, wat onderzoek kan rechtvaardigen vanwege het feit dat er verschillende data zijn. Niettemin kan dit nuttig zijn voor onderzoekers, daarom zal ik het lezen. In de geschiedenisboeken en zelfs in Sahih al-Bukhari zijn de expeditie van Raji en de expeditie van Be'r Mauna door elkaar gehaald. Sommige biografen hebben hierop gewezen. Zo schrijven de meeste biografen onbedoeld dat de expeditie van Raji plaatsvond in Safar 4 Hijri. En in de details vermelden ze dat tijdens deze expeditie Hazrat Khubab en Hazrat Zaid in Mekka werden verkocht. Echter, vanwege het begin van de heilige maanden hielden de mensen van Mekka hen gevangen. En toen de heilige maanden voorbij waren, doden ze hen beiden. De meeste biografen hebben dit verklaard. Wanneer men de zaak echter zorgvuldig evalueert, wordt het duidelijk dat er 4 heilige maanden zijn, waarvan 3 opeenvolgend, namelijk Dhul Qa'da, Dhul Hijjah en Muharram. Rajab komt 5 maanden na Muharram. Als deze expeditie in Safar plaatsvond, toen waren er 3 heilige maanden aan vooraf gegaan, terwijl de 4e heilige maand 4 maanden na Safar zou komen. Als we daarom moeten aanvaarden dat deze expeditie plaatsvond in Safar 4 Hijri, heeft het geen enkele zin om ook te zeggen dat de heilige maanden waren aangebroken. Bovendien, als ze de heilige maanden niet meemaakten, dan was er geen reden om de 2 gevangenen zo lang vast te houden. De mensen van Mekka wilden hen graag doden en hun dorst naar wraak stillen. Dus wat voor noodzaak hadden ze om hen zo lang gevangen te zetten, waarin ze hen moesten voeden en beschermen? De biografen die hebben verklaard dat deze gebeurtenis plaatsvond in Safar 4 Hijri, hebben deze vraag niet gesteld. Er zijn 2 mogelijkheden die we kunnen overwegen. Men moet accepteren dat het om de heilige maanden gaat en de gevangenneming van de 2 metgezellen voor een bepaalde periode is onjuist. De tweede is dat wij alle overleveringen als waar beschouwen en accepteren dat ze de heilige maanden doormaakten, gedurende welke zij gevangen zaten. Hoewel we in dit geval ook moeten accepteren dat de meeste historici en biografen zich vergisten bij het bewaren van de geschiedenis van deze expeditie. En we moeten het eens zijn met de weinigen die beweren dat de 2 tijdens de heilige maanden in Mekka werden verkocht. Dat wil zeggen toen Dhul Qa'da begon. Dus terwijl hij de verslagen van de expeditie van Raji vermeldt,
Ibn Ishaq, wiens boek tot de vroegste biografieën behoort, en Ibn Hisham hebben beiden geschreven dat deze expeditie plaatsvond na de slag van Uhud in 3 Hijri. Bovendien heeft Ibn Hajar in Fathul Bari geschreven dat een authentieke commentaar van Sahih al-Bukhari is dat dit incident in eind 3 Hijri plaatsvond. Een andere betrouwbare biografie, Al-Mawahib al-Dunya, heeft ook hetzelfde geschreven. Het lijkt dus het meest aannemelijk dat deze expeditie plaatsvond tegen de laatste paar dagen van Shawwal 3 Hijri. Hazrat Khubayb en Hazrat Zaid werden gemarteld in Safar 4 Hijri. Toen het nieuws over hun martelaarschap Medina bereikte, werden in de loop van de tijd de overleveringen en de geschiedenis rond deze incidenten authentieker. Niettemin weet Allah het beste. De achtergrond van deze expeditie is dat bij het vorige incident, dat wil zeggen de expeditie van Abdullah bin Unais, er werd vermeld dat het hoofd van de Banu Lahyan, Sufyan bin Khalid, werd gedood, waardoor deze stam naar wraak dorstte. Dag en nacht waren ze bezig met het maken van plannen over hoe wraak te nemen op de moslims. Daarom gingen een paar mensen van deze stam naar de Adl en Qara stammen. Ze stonden bekend als ervaren boogschutters. De Adl-stam was een tak van de Banu Hawn bin Khuzama-stam, die verband hield met Adl bin Daish. De Qara-stam is ook een tak van de Hawn-stam en wordt geassocieerd met Daesh. De Banu Lahyan zeiden tegen hen: ga naar Mohammed sallallahu alaihi wasallam in Medina en zeg hem dat hij enkele van zijn metgezellen met u mee moet sturen om de islam aan uw stam te prediken. Het is zeer waarschijnlijk dat hij enkele van zijn metgezellen met je mee zal sturen. En als ze met u meegaan, zullen we ze in de buurt van Mekka in beslag nemen en verkopen. We zullen er een hoge prijs voor krijgen en de Mekkanen kunnen ze doden. We zullen in staat zijn wraak te nemen en van de rijkdom die we verwerven, zullen we u een deel geven. Daarom, met deze planning in het achterhoofd, kwamen 7 mensen uit de Adl en Qara stammen naar Medina in de vorm van een delegatie. Ze kwamen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zeiden: de islam heeft grote populariteit verworven onder onze stam. Kan u een paar van je mensen met ons meesturen, die de boodschap van de islam kunnen prediken? Gedurende deze tijd had de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een groep van 10 metgezellen voorbereid, die op verkenningsmissies naar de omgeving van Mekka zouden gaan om informatie te verzamelen. Toen deze delegatie kwam, stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dezelfde groep van 10 met hen mee. Volgens een andere overlevering stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 7 metgezellen met hen mee. Ibn Hisham heeft geschreven dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 6 metgezellen met hen meestuurde, terwijl Ibn Sa'd heeft geschreven dat er in totaal 10 waren, en hij heeft de namen van 7 mensen uit hun midden gegeven. Sahih al-Bukhari noemt ook 10 mensen. En het merendeel van de boeken over de biografie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vermeldt ook 10 personen. Er worden echter alleen de namen van 7 metgezellen genoemd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam benoemde Ahsan bin Thabit als leider van de delegatie en volgens andere overleveringen benoemde hij Marthad bin Abi Marthad. Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu zegt: in het 4e jaar na Hijra stuurden 2 Arabische stammen, Adl en Qara, hun vertegenwoordigers naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Die zeiden dat veel mensen uit hun stam geneigd waren tot de islam. En ze verzochten om enkele mensen naar hen toe te sturen, die goed opgeleid waren in de islamitische leer, zodat ze onder hen konden leven en hen over dit nieuwe geloof konden onderwijzen. Dit was in feite een samenzwering die werd uitgebroed door de Banu Lahyan, die bittere vijanden van de islam waren. Hun doel was om de delegatie van de moslims die hen zouden vergezellen te doden en daarmee wraak te nemen op hun leider Sufyan bin Khalid. Dus stuurden ze vertegenwoordigers van de Adl en Qara stammen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam.
om een aantal moslims mee terug te nemen en maakten hen grote beloningsbeloftes. Toen de mensen van Adl en Qara naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gingen en hun verzoek aan hem voorlegden, geloofde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hun woord en stuurde 10 moslims met hen mee om hen te onderwijzen over de overtuigingen en principes van de islam. Vervolgens gingen ze mee en ik zal inshallah vertellen over de incidenten die volgden. Vandaag wil ik u er nogmaals aan herinneren om vooral voor de Ahmadis te bidden die vanwege hun geloof in Jemen gevangen zitten, vooral voor de Sadr Lajna. Ze wordt onder zeer moeilijke omstandigheden vastgehouden in de gevangenis en nog een paar anderen die niet bereid zijn aan hun eisen toe te geven. Bid vooral voor hen dat Allah de Almachtige de middelen mogen verschaffen voor hun vrijlating. Bid ook voor de Ahmadis die gevangen zitten in Pakistan, dat ze vrijgelaten mogen worden. Blijf bidden voor de Palestijnen. Als het erop lijkt dat de omstandigheden verbeteren, nemen ze uiteindelijk een slechtere wending. De Israëlische regering handelt zeer hardnekkig. Mogen Allah de Almachtige de Palestijnen redden van hun wreedheid en mogen hij de moslims in staat stellen hun rol te spelen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله